Alrighty, welcome. This is the full moon lezing for November. It is for jullie BOOGSCHUTTER mensen. Full moon is in stier. Jullie BOOGSCHUTTER mensen have the best lezing zover, oké? Dus ik moet best wel zeggen bedankt voor de terugkomst. Niet vergeten om te delen en crosswatch. Ga even kijken wat gebeurt voor je partner, je vrienden, je kennissen. Omdat deze full moon eclipse heeft mee te maken met 6 weken. Het zit in de tweede huis. De tweede huis is je huis van rijkdom, geld en je bezetting. Oké, niet vergeten. Tweede huis in de zodiac chart is het huis van je bezetting, je rijkdom en je geld. Oké, we gaan even kijken. Nou, mensen now recognize a devastated situatie. Mensen recognize dat een ram wil some sort of a new start. Een heleboel van jullie boodschappen met mensen krijgen some sort of a new start. Maar een ram wordt onderzocht. Een ram en een kreef wordt onderzocht. Mensen now recognize that there was a devastated situatie waar een leeuwman, een scorpionman, een stierman en waterman mensen hebben iets gedaan dat was niet door de bok. Moeilijkheid voor een stierman. Dus als je have some sort of a situatie, some sort of a problema, een stierman geheim is nou out. Mensen nou recognize wat een stierman heeft gedaan. Een rammensen, een onderzoek is geplaatst van een rammensen om achter te komen hoe een ramzakenman heeft een heleboel geld verdiend. En mensen komen achter dat deze man heeft een fraud gecreëerd. Oké? En deze man samen met een leeuwman, een steerman, een waterman en een scorpionetje hebben een groot fraud gedaan. Oké? Dus het is een situatie waar moon rising mensen hebben iets mee te maken. Of deze mensen hebben iets tegen u gedaan dat was niet door de bok. Positive energy, als je hebt steenbok in je birth chart. Positive energy, Jupiter is in steenbok. En sommige van jullie boodschappen gaat het steenbok helpen om te overkomen some sort of legalities that was created tegen deze persoon. A bank financial institution recognize what a visgrave of Scorpion Man have gedaan. En dat de visgrave of Scorpion Man had some sort of a data en informatie en aanvraag gedaan door oneerlijkheid. En mensen nou recognize wat een visman heeft gedaan. A visman in a corporation institution kunnen some sort of documentatie aangevraagd, maar de data en de informatie was niet juist. Oké? Nou, we gaan even kijken. De zon rising mensen. Sun rising mensen. Mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. Heleboel van jullie wordt succesvol en overkomen situatie. Heleboel van jullie krijgen een nieuwe start. Heleboel van jullie krijgen overkomen een probleem dat a crave of creator, and mensen now recognize that a crave was zeer deceptive. En je overkomt dus problemen in de situatie en je gaat vooruit gaan en je staat stevig in je schoenen. Dus het is, de algemene energie is dat de nieuwe start dat jullie boodschappen wil, jullie willen best wel krijgen. Oké? Maakt niet uit wat is de nieuwe start dat je wil, je gaat het best wel krijgen. Hier bekijken wij en we zien mensen is samen, mensen zitten samen, some sort of a beoordeling over a crave contract and a crave and a ram. A crave and a ram have iets gedaan and create some sort of a contractor agreement en mensen nou recognize wat een crave en een ram heeft gedaan. En jullie boodschappenvrouw wordt zeer succesvol omdat jullie boodschappenvrouw nou recognize dat een crave en een ram had niet de waarheid gesproken. Oké?
Dus ik zie some soort van onderzoek is hier geplaatst aan een kreef, omdat mensen zie iets dat is niet boven water met some sort of a contractual agreement dat een kreef heeft gedaan dat was niet door de bocht. Een heleboel van jullie zit te bekijken de telefoon en voor je partner loslaten, oké? Als u moet er zoveel tijd kan spenderen om je partner te volgen en weet waar hij of zij is, dat betekent dat de relatie is niet gezond. Dus laat me los, oké? Het is niet, laat het los, oké? This is a steer eclipse full moon. Laat me los, omdat als u recognize dat je moet even tijd besteden aan wat je partner doet, dan is het geen gezonde situatie, oké? Sommige van jullie hebben iets mee te maken met je vrouw. Sommige van jullie dat hebben een schoonzus, dat is een kreef. Je komt achter dat deze persoon was niet eerlijk en oprecht. Sommige van jullie dat je broer is getrouwd met een kreef. Je komt achter dat de kreef heeft gelegen en bedrieger en heeft geld genomen. Dat was niet van ze. En zo is als deze kreef heeft geld genomen. Dat was van je moeder of je schoonmoeder, oké? Dus een heleboel van jullie gaat je moeder of je vrouw, als je hebt een ex-vrouw dat was een steermaker of stembok, je gaat de waarheid vertellen. En door de waarheid te vertellen, je beschermt deze persoon from een zeer devastated situatie wat een kreef heeft gecreëerd voor deze persoon. Some sort of a positive communicatie komt van je moeder en sommige van jullie, je moeder gaat even de erfenis op delen. En dat is best wel goed. Good news komt dus. De Taurus, deze eclipse brengt je heleboel geld. En het is zoals de erfenis van je moeder. Je krijgt de erfenis van je moeder. Derde week heb je mee te maken met informatie come out over je kindvader of jezelf. Waar je komt achter iets over je kind. Ik zie dat jullie boodschap een jonge man. Je gaat even recognize iets over een zakenpartner, supervisor, een broer. Oké, misschien is een same-sex relatie, maar iets komt daaruit. Je recognize iets over een Leo, een jong Leo tussen de leeftijd van 18 en 50 en een jong Leo of een jong Ram. Ik ga je kind zijn voor sommige van jullie is niet je kind, sommige van jullie is gewoon een natuurlijke mens. Ik ken een kind op de school, ik ben een young person, maar je komt achter iets over deze young person in deze derde week, oké? Some sort of a communicatie, iets. It's as if deze person had heleboel veel geheim. En je komt daarachter en je recognize the deceptive play van deze young person, oké? Dat deze young person was niet eerlijk en oprecht. En dat is goed. Blog is hier gecreëerd voor iemand. Mensen recognize dat iemand heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. De energie van de zon is een boodschatter of een Leo. Nou, jullie boodschatten kunnen laten zien dat een Leo was niet eerlijk en oprecht. En de rechter komt keihard op een Leo. De energie van de zon is altijd de opgegeven van data en informatie. En jullie boodschatten gaat de rechtszaak winnen over een Leo. Vanwege doordat je recognize dat een Leo heb je in de malen gezet. Oké? En je gaat best wel winnen. Alrighty, we look at the moon energies. Als je bent geboren 6 uur 's avonds tussen met 6 uur 's ochtends, dat is de energie. Nou, die komt achter dat een steerman heeft een zeer deceptive play gedaan. Een steer en een waterman. Deze steer misschien werkt in some sort of a overheid institutie of zo. En mensen gaan echt nou recognize dat deze steerman heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Dit komt op als een steer voor sommige van jullie is een steer. Dus als je ex-man is een steer of je hebt some soort van zakelijk iets met een steer. Mensen, een steer wordt gepakt voor some soort van oneerlijke situatie. Dat was creëerd, oké? En deze man of deze person wordt gepakt. Dus
as jullie moon rising mensen have some sort of an oneerlijk spelletje that was taken u gedaan. Degene wordt gepakt. En this is good. In de eerste week voor jullie en Leo have geen grond op te staan. Sommige van jullie is some sort of a new start that sommige van jullie wil hebben voor een kind, of een kind wil some sort of a new start. Die heeft geen goede grond om this new start om te krijgen. En misschien sommige van jullie moet deze persoon gaan helpen. Some sort of a block of a delay in some sort of a communicatie. Kom op in de eerste week, maar laat het los, want het is full moon, dus laat het los, blijf daar niet zitten en hopen en wachten. Laat het los, omdat de communicatie komt best wel in. Okay, so it says here, wacht op iets, some sort of a delays, okay, some sort of vertragen in een situatie komt op voor jullie boogschutter. Now, mens have now recognized wat een leeuwman heeft gedaan. En mens recognize dat een vis, krevel, scorpion en een leeuwman have iets dat was niet door de bocht. A tower moment is here voor deze twee mannen. Omdat deze twee mannen have some sort of a oneerlijke situatie gecreëerd. En wat gebeurt is dat mens is nou vanop de hoogte en recognize dat deze twee mannen hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En mensen nou zien precies wat deze mensen heeft gedaan en hoe deze mensen hebben gecreëerd. Some sort of oneerlijke spelletje om iets te krijgen. En a tower moment kom op voor deze twee mannen. Een vis, krevel, scorpion en een leeuw, oké? En dat is een situatie waar deze mensen deden iets dat was niet boven water. Een waterman, weeskal of tweelingman, kom achter dat zijn vrouw heeft heel veel geld genomen aan de valse benodigheid. En ik zie dat hij staat stevig in zijn schoenen en zegt tegen zijn vrouw, geef de geld terug. Je moet nu de geld teruggeven. Is een situatie waar sommige van jullie misschien, je bent getrouwd met een waterman, weeskal of tweeling. En of het is je broer, of het is je helpt deze man om heleboel geld terug te krijgen wat zijn vrouw heeft hem opgelikt. Deze man, vrouw, heeft hem opgelikt, heleboel geld. En ik zie dat mensen, jullie gaan samenwerken om de geld, heleboel geld om deze man terug te gaan geven. Omdat mensen nou recognize wat is gebeurd en wat de vrouw van een waterman, weeskal of tweeling heeft tegen hem of zij gedaan. En deze man krijgt zijn geld terug. Dus ik zie dat deze man wordt zeer blij dat jullie hebben samengewerkt of jullie hebben ze rug vanwege doordat mensen komen nou achter dat deze man was opgelikt heleboel geld via en door zijn vrouw. In de laatste week mensen nou recognize een heleboel details en informatie over een zeer oneerlijk spelletje in een corporation institution of oneerlijke data en informatie over een huis dat iemand heeft gedaan. Nou, het kan een derde partij hebben gecreëerd heleboel oneerlijk en creëert some sort of aanvragen onder de waarde van oneerlijke informatie. En een corporation nou ga even terugkijken aan een vis, krevel, scorpion man zaak en recognize dat deze man hebben aanvraag gedaan dat was niet gebaseerd op de feiten. Okay, so is een situatie waar sommige van jullie hebben derde partij gebruiken om iets met een huis of een lening of wat te doen. En deze man zit te vertraagt de proces. Sommige van jullie hebben stevig in je schoenen gestaan en zegt nee, ik ga niet tekenen voor een bedrag. En je recognize dat deze man probeert jou op te lichten. En mensen gaan nou echt zien dat je spreekt de waarheid. Dus sommige van jullie boodschappenmensen
kunnen gewoon onverwacht geld op je rekening krijgen, waar die gaat je adviseren dat in de verleden some sort of derde partij dat creëert some sort of een lening heb je opgelicht, heleboel geld, en de geld komt terug. Dus dat is best wel goed. Dus dames en heren, misschien is de laatste jaar de afbetaling van je huis, en dat is best wel goed, dat soort van ding. Met dat, ik zie dat is best wel een positieve alignment of energies, dus dat is best wel goed. Dus hier recognize wij en zien wat hier speelt en wat precies is hier aan de gang en hoe je oplost issues en problemen is met deze eclipse. Eclipse is financial issues, je bezetting, je rijkdom, je geld, okay? Omdat het is in de tweede huis, en especially voor mensen dat have issues with bank, financial institution, noem maar op, iets mee te maken met financial. This is goed voor jullie. Namaste.